Hey, ich will bloß noch ein kleines Video wiesen von Päppaschoten drehen und von Pulva merken. Ich habe einen sehr guten Freund. Die haben Päppaschoten, das nennt sich Habaneros. Sehr heute Päppaschoten. So, der hat nu gedreht und die fein gemerkt, dass gesehen worden kann. Und so ich sage, ich kann irgendwas Päppaschoten brocken. Die reichen und dann die fein merken und dann kann ich die irgendwas mit Eversalten, Suppe oder een ASMR is ergens voor je dat Pulva brokken. We hebben een beetje spijsje ligt. Dit wordt je niet veel brokken wenn het zo heet is. Maar ik vrijmal dat tel. Hier haben wir die Habanero Päppaschoten, wo der Geschmack aufwaschen und aufdrehen. Und nicht bloß Liebe als Rot, das ist dann auch Rot und Säuerheit. Hier haben wir die alle Geschmack, zwei Schneiden, die Stängels alle aufgeschnitten und dann die alles in Viertels geschnitten. Haben wir hier an diesen Dehydrator, wo die wollen uitdrehen und fein rausschmecken. Von ungefähr ein Stück 24 Stunden, was die ganz reich sind und fein uitgedreht, dann schafft das sehr fein die Feinmolen. Und hier ist ja, ich will das wiesen, hier kann ich das hier in Harstemmel. Sehr fein reich sind die. Und nu haben wir die gedreht. En hier, kijk mal, dat is maar na dat kampje wat het gegeven heeft. Dat kan je zijn dat je meestal goed daar waar ze een Päppaschoten heeft. En hier hebben we nu dan een blender, met water, waar het nog fijn maken. Kijk mal, hier hebben we het pulver. Dat we dat tegen zeeën doen, hoe fijn je dat wel. Vielleicht een klein beetje een grove ziet. Waar we dat alle fijn durchzeven. En dan wordt even bluft nog eenmaal een blender nemen, waar het alle durch dat zeef komt. Kijk mal, hier hebben we van ongeveer 2 koffel vol. Pulva, zodat wordt niet veel brokken. Om ergens voor even zal. Dan kan je die 2 gläsertjes zijn. Dat wordt zeer weinig brokken. Dit is zeer heet. Zodat kan je ergens voor even brokken. Een beetje spijtsmaak. Vleesbroden, kieltje, vrennertje, eierbroden, sop. Ergens voor maken. Besonders zo. Nou ja, ik lig hier groot op een ruwbank. Groot met Päppaschoten geschroud. Emmerhaan. Ik wil dit video meer bloß merken, denn wir haben wat sehr feine Päppaschoten. Und ich will Ihnen bloß sagen, wenn die Päppaschoten im Garten haben und die weet nicht, was die mit der alle doen wollen, dann kann je die drehen. Und wenn je nicht so eine Maschine haben, zum die drehen, dann doe je die in de Bak, doe je bloß in de Plaut, die wird uitspreiden, die ist die alle in Viertel schneiden. Das ich nicht gewesen habe, und dann doe je die durch 144 Grad Fahrenheit. En dan laat je dat door bij baken. Maar ik wil niet zeggen, want eens je wordt het vielleicht stuk verkomen am huis. Dat gaat er nur stuk te staan, want dat ruikt zeer sterk. Wanneer Päppaschoten reichen net, ik dat buiten oder in de garage, dan heb je nog een extra oven. So, ik wil je bloß weten laten. En wanneer je een dichte neus hebt, ik wil niet zeggen, dat wordt je de neus zeer opdelen. So, immerhan, ik wil zeggen, whatever Päppaschoten je im Garten haben, dat schafft met ergens Päppaschoten. Einfach bell peppers. Wat immer je leven en gleichen. Weil je extra Päppaschoten haben. Je vroegen deze mensen, maar wat er met al de extra Päppaschoten am Garten. Wel, dan is één ding, kan je de drehen en pulver maken. Dan kan je alle wijn brengen. Even je broden, eieren, smars, besonders ook even zout, dat braucht man klein beetje am Salz met deze heute Päppaschoten. Ik wil niet zeggen, dat braucht het niet zeer veel zo. En ergens voor maken vlees, verenigd je schmoonvaart, ergens moet je dat maken voor een spijsje gelijk zo. Kijk, die proeven dat ook. En ik weet, ik had laatst al een video gemaakt met Päppaschoten, reichen en schrouden. So, hier heb je nog eentje gemerkt, dat ze dan wist je dat wat je met al die extra Päppaschoten kan doen. So, dankzij en laat me weten waar het uitgedraaid heeft.